Serieus? Ja, dat is al een familie sinds 1600, deze plaats. Echt hoor? Ja. Daar mogen we best trots op zijn. 500 jaar familiegeschiedenis, Wiert. Familie Wiert, ja. En is het nou Harles of Harles? Harles. Harles. En Harles op zijn plaat. En waar komt dat vanaf? Dat hoef ik niet te zeggen. Helaas. 500 jaar familiegeschiedenis en dan durf ze mij dat niet te zeggen. Nee. Is er iemand dat teruggerekend heeft voor wat betreft het? Ja, daar hebben ze een familie inderdaad op teruggegaan. En ja, tot 1600 komen we op deze plaats terecht. Der Spitzenstee heet het hij. De wat? Der Spitzenstee. De Splitsenstee. Spitsen. Spitsenstee. Der Spitzenstee. Omdat Ik denk met die spitse dagen te maken had. Denk voor. Maar dat is, we kunnen het niet achterhalen. Of misschien omdat het wat hoger leed. Nee, ik ken niet zo dat hij hoger ligt. Van het gehucht. Heb je ook altijd in de peert gezeten? Nee. Nee. Kijk. Wanneer voor terug kunt, ik ben in 65 geboren. In 72 zijn hij de keu weggegaan. Ken ik geen plabieven, hoe dat ik Ja, Geer. Pap van mij houdt melkkeu. Een 25 melkkeu. 72 zijn die weggegaan. Is pap met Foxzeugen verder gegaan. Boor? In Foxzeugen, met Zeugen. Ja, maar ook op deze plek? Op deze toch plek, wel? ja, op deze plek. En ben ik in 19, ja goed, dat was ook mijn lust en leven in die varkenshouderij in dit tijd. Ik heb toen de stal erachter gebouwd, wat achter de tractor staat. In 1984. En wat zit er nou in? Nee, vertel het verhaal even verder. Okay, ja, sorry. En ik heb toen gebouwd voor 160 zeugen. Ja, goed, toen in de jaren 90 de prijzen heel slecht waren. En dan zijn we helaas moeten stoppen met de fokkerij. Deze stal is toen meteen overgegaan naar de KI-vereniging van Limburg. Daar zitten, dat hangt aan boord. Dat wordt die vereniging nog niet. Oh. Dat is naar de rand gefuseerd. Is KI Limburg gefuseerd naar KI Nederland. En dan is dat preferent KI geworden. En Lierop, die zijn verder gegaan. Dus daar zitten 50 KI-beren in voor spermawinning. Zo. Voor zeugen te bevruchten en gedeeltelijk voor Nederland. Dus dat is een... Dan even voorbij. Ja? Zijn we paardenstalling in 1999 te begonnen met paard te stellen van mensen wat hem toes niet kunnen neerzetten. Of niet op een manege willen zitten. En dat is uitgebloeid naar 60 plaatsen. Zo. En dat is met haar zoon. Er is een bedrijf gekomen inmiddels enkele jaren. En zijn we samen vennoot. En de vrouw doet de boekhouding en alles begeleiding, hoe het nodig is. Ja. En op dit moment is er jong niet heen, is een vergadering. Van, Wie al is er? De 24 is van de veiligheidscertificaat. En vandaag kregen we de sterrenkeuring certificaat. Deze week 4 sterrenbedrijf. Hoeveel sterren kan ze krijgen? 5. 5. We zijn in 1 klap naar 4 sterren gegaan. Van 0 naar 4? Ja, en dat had wel get. En wanneer krijgen ze 4 sterren? Als er toch een verschillende punten, dan moest je nog punten voldoen. En dat is voor het welzijn van het paard, wat natuurlijk heel hoog in het vaandel staat, en ook voor welzijn voor de klant. Want dat is natuurlijk wel een soort van, moet ik het vergelijken met een ISO-certificering op het gebied van het stallen van paardjes. Zo is dat. Ja. Ja. Dus dan weten de lui van tevoren van het is een goed adres. Of dat zul je moeten zien. Precies. Waar is ze gezeten trouwens? Want daar is de gans een bril onder het stof zitten. Ja, ik heb net het erfschoon geblazen. Ah, kijk. Zo doen ze ik net. Met hoeveel, die zoen, wie had er? Hoi. Roy. Roy zit samen met dich. De vrouw doet dan de boekhouding. Hoeveel kinderen heb je? 2. 2. Ja. Van elk merk 1 of 2? Ja. Ja? Ja. En wat doet de dochter? In de oogkunde zeg maar. In de oogkunde? Ja. Die is opticien? Of? Ja, is er nog verder leren. Nou, even geen namen nemen, maar door gij stikt een bril halen zeker, of niet? Zo is dat. Ja. Hey, even terug naar de... even kijken, hebben we dat over de jaren 90, dat het houden van varkens op een gegeven moment hou geen toekomst meer. geen toekomst. Nee. Waar staat want er zei je van, ik heb dat met heel veel plezier en liefde gedaan. Ja. Waar is mijn lust en mijn leven op dat moment? Ja. Wie groot was de slager? Want er was niet een enige op dat moment. Nee, er zijn er heel veel vormig gegaan en ook nog naar Oost komen. Ja, wie moeilijk was dat? Dat was de moeilijkste beslissing van het leven.
voor te stoppen met de fokzuigen in die tijd. Want hoe lang stelt ze dat moment? Natuurlijk zo te lang lang. mogelijk. Ja. Te Ja? lang. De banko was nog speling, maar verdorst ze dat zelf niet meer. Maar het moet toch niet ten koste gaan van nog meer verlies. Het had verlies genoeg gekost. En dan moest ze toch sterk in de schoen staan. Nu is het goed geweest. Nu kunnen we nog het anders starten. Dat had bloed, zweet en tranen gekost. Ja, want ik was toen 35, zo rond in de 30. Ja, moet voor druk hellen, hè? Ja. Help me even. Ik ben nu 52. Ja. Ja. Hè, van 65 geworden. Ja. Hè? Maar heb je er wel een slopeloze nachten van gehad? Van wat moet ik dan gaan doen? Jazeker. Jazeker. Ja, en als ze op die eigen bedrijf nog baas wilt blijven, dan geestig je bedenken, ook goed oren open houden, wat kan we hier starten? Moest wel medewerking van de gemeente krijgen. Was dat nog een probleem? Goed, we zijn gewoon begonnen met peer te stellen. Of je ziet gewoon We zijn gewoon begonnen. De stal was leeg en dan alles eruit, nieuwe inrichting erin. En, en zo verder kijken. Ja, of ze dat aankent. Want het moeilijkste van het hele vak is met lui leren omgaan. Die hele pertjes komen stellen. Ja, precies. Ja, want ik had ze natuurlijk toen ze in de verkersbusiness zoets, er was eigen baas en dat had verder eigenlijk ook met nemers te maken. Nee, alleen met de afnemer van de werkers. Ja. En het waren bijna. En de rest komt helemaal op zichzelf. En hoor ze helemaal alleen op je erf. En die verkers sproken dich ook nooit tegen? Nee, precies. En nu moesten we met 60 klanten leren omgaan. Want dat was het moeilijkste van het hele vak. Is er ook wel eens een weg gegaan, hè? Ja, omdat er geen klik was? De klik hoeft er niet te zien, maar er zijn regels en daar huren de klanten zich aan te houden. Wat is bijvoorbeeld wat is de gouden regel? Wat is er gewoon? Met elkaar leren overweg gewoon. De hof zou niet met elkaar vrienden zien, want dat kan niet. De bedoelde klanten onderling? Klanten onderling, want dat hebben ze ook. En als een klant met meerdere paarden, die menen ook dat ze meerdere rechten hebben. Maar dat is dus niet altijd. Voor iedereen hetzelfde. Dus voor kleine pony tot groot paard. Over één. Juist. Gelijke monniken, gelijke kappen. Precies. En dus de bis consequent als baas, hè? Dat moest ze wel zien? Dat moesten ze zien. Ja. Nou zie ik heb ook veel moeten leren op die jaren. Dat gaat niet vanzelf. Is het een harde leerschool geweest? Ja. Ja? Ja. Zeer hard. Maar het had zich nu wel laten zien voor wat nu staat. Ja, daar zijn we nu tevreden over. Ik zie ook wel we gaan ze in beeld brengen, wat Duitse kentekens stond. Hè? Ik neem aan dat ze inderdaad ook veel Duitse klanten heeft. Ja, 70% is Duitse gaan. 70%. Wat is het verschil tussen een Duitse klant en een Nederlandse klant? Is er bijna geen verschil in. Nee, dat niet. Het voordeel is dat ze hier Duitse klanten krijgen. In Duitsland is het duurder voor een paard te stallen als aan deze kant van de grens. Zodoende trekt voor meer Duitse klanten. Is het ook zo, want in Duitsland is, als het over status is, en een beetje ook als je kijkt naar wie het bijvoorbeeld in een bedrijf geregeld is in Duitsland, is het wat hiërarchischer dan bij ons. Is het dan, want daar hadden ze het net even over, als ze meer peert is, dan kent ze zich ook wat meer mijnen misschien, zoals ze kennen. Is een Duitser wat meer aan status gehecht ook dan, of is dat te kort door de bocht? Ja, ik denk dat het kort genomen is. Het welzijn speelt voor een Duitser de laatste jaren immer meer op. Waarom? Dat ze van tevoren niet zo echt kennen. Dat werd niet zo met op de koop gelopen. Hè. In Duitsland, vooral in Aken en in de omgeving, schitterende accommodaties voor paardenstallen. Ja? Maar ze hebben de weien niet meer. Alles is volgebouwd. Kijk. En dat kan verbieden. Dat is de grote plus van onze stal. Want Arles, Ja. hoeveel lui wonen hier? 23 gezinnen. 23 gezinnen. Dit is toch volgens mij, als ze peerdenbezitter is, de reis heet toch ook zo ins blauwe hinein, hè? Of moet ik groen zeggen? Hoeveel peerdenroutes zien hij? Ja, dat is oneindig. Du kent via het bos richting Duitsland, richting Epe, richting België. Veldwegen, dus landwegen, hoe bijna geen auto komt. In de zomer komt er een tractor en een mountainbiker. En je ziet nu zelf wat hier nu langs kunt, is bijna niks. Nee. Is bijna niks.
En dat is het, ja, is toch wel de ideale ligging. Er is nu in wat rustiger vaarwater gekomen, ze zelf. Hè? Het bedrijf stijgt nu. Ja, zeker. Denk ze nog wel eens terug aan de moeilijke tijd? Ja, iedere dag. Dat wordt werken. Bij de bank geld lenen voor die varkens aan het leven te houden. En op een gegeven moment houdt dat op. Hè. Ja. Want dat moet ook het verdiend worden. Stond iedereen erachter binnen het gezin? Ja. Ja? Ja. Goed, de kinderen worden toen klein. Dus dat jong vindt de per prachtig en dat gaat ook goed. Ik kan ook heel goed met klanten omgaan. Had het gewoon in zich voor dat beroep verder uit te oefenen. Ja. Dus, hoe hard werken is het? Zeer hard. Ja? Ja, maar is niet erg. Dat werk wat ze geer deed, werk wat ze deed, moest ze geer doen. Als ze dat niet geer deed, dan dat is geen werk acceptabel. We maken gemiddeld nu in de winter mag voor 12 uur, in de zomer mag voor 16 uur per dag. En iedere dag moest ze er zien. Maar dat maakt helemaal niks uit, we doen het ontzettend geer. Zit ze zelf al eens op een peert? Nee. Heb ik 2 keer gedaan in mijn leven. De eerste en de laatste keer? Nee, 2 keer kort achter keer elkaar. toch? Dat wordt toen in de klant, dat wordt in het beginjaren. Ja. En buitenrit, schitterend. Schitterend is dat. Ja, dus er is niks mis mee. Nee. Maar dit gaat zoiets van, ik zorg er goed voor, Ja, precies. maar ik roep er niet Ik op. heb de tijd en ik heb de rust er niet voor. Ik moet in de schakel kunnen omdraaien, begrijp je? Ik heb de rust niet in mij voor peer te gaan poetsen. En dan nog een buitenrit te maken. Nee. Dan heb ik liever, oké, door het werk allemaal goed klaar. Dat is me veel belangrijker als dat ik op een peer vind. En nog een dag van, tot slot, nog een dag van 16 uur, waar haal sticht dan die ontspanning nog goed? Dat is ook mijn ontspanning. Ja? Dat is ook mijn hobby. Mijn werk is mijn hobby. Als je dat keer deed en ziet dat het bedrijf zo ontstangen en verder goed is terechtkomen, ben ik tot tevreden mee. Ja. Dat is nog eens een echt een hand. Ja, dat is een handwerkershand. Dat is geen vrouwenhand. Nee. Ja, Hey, inderdaad. fijn dat we even te gast mochten zien bij Dik op Ja, Erf. ja. En Ik doe het. ja, veel succes. Wel een kop koffie drinken. Ken ik niet aanbieden. Heb je het hier? Maak voor tijd voor. Geer.